Nou, dit is mijn kamer. Prachtig. Mooi kamertje, hè? Ja, het is een mooi kamertje. En die heeft zelf ook inrichten? Hij zelf inrichten. En wat knuffels, zeg ik? En wat knuffels heb ik. Met mijn beertjes op spul. Ja, kijk, ik bedoel, ik ben geen dichter zomaar wat. Als ik schrijf, dan schrijf ik dat goed. En dan schrijf ik dat met een boodschap, met een inhoud. Het komt allemaal van binnen uit mijn hart. Ik maak iets en dan staat het er. En door allerlei onderwerpen? Allerlei onderwerpen, kan niet schelen wat het is. Kerst, mist, over mijn dorpje waar ik vandaan kom. Daar heb ik ook een paar rechtjes over geschreven. Blijdieke, mijn dorpje van weleer. De bakker en de melkboer komen er niet meer. De groenteman schreeuwt mooie appels niet weer. En op mijn moeder gaat het niet meer tekeer. Blijdieke, mijn dorpje, waar is het gebleven? En soms denk ik wel eens even aan een dorpje van toen. Verscholen tussen wat groen. Denk je de langonij? 2 minuten. 2 minuten. En dat is toch klaar. En het is helemaal af. En dan heb je een boekje maken, hè, met gedichten. Hoeveel heb je al verkocht? Nou, ik heb er nou zo'n dikke 125 van verkocht. Wat bijzonder. 125. En ja, goed. Maar ja, goed, ik doe ze weg voor een heel schappelijk prijsje. Ze gaan weg voor 1,50 en dat is niet duur. Nou ja, in ieder geval wat ik graag wil voor mezelf. Een beetje erkenning in ieder geval, wat ik schrijf, dat ik ook iemand ben die wat kan. Ik ben dan wel misschien dan een beetje gehandicapt, maar in ieder geval, maar ik kan wel wat. Nou, ik wou een gedichtje voorlezen van mijn bundel en dat heet De Oude Jas. Ach, oude jas, wat zal ik je vragen? Ik heb je jarenlang gedragen. Meer dan een vriend was jij. Met jou was ik heel erg blij. Maar nu de mot in ons is gegaan, is het met ons tweeën gedaan. We gaan gewoon de les draaien. We beginnen met warmen. Ja? Dat zeggen niet eens intensief uit. Ja, dat is het zeker. Intensief inderdaad. En dan ben je ergens voor aan het oefenen? Nou, net zozeer oefenen. Het is gewoon, ik vind het eigenlijk leuk weer dat het elke week een body combat. Dus ja, we dachten het is wel leuk om even in te litten. Maar er zit wat spannend voor de jongen te komen. Ja, volgende week in Snijn is inderdaad de halve finale van Miss Maxi Nederland. Daar doe ik aan mij. En, dus dat is inderdaad al aardig snel, ja. En wat is dat voor wedstrijd? Het is een misverkiezing voor volslanke dames. Dus nou, dat ben ik. En ja, het lijkt me wel leuk om erom uit te doen. En nou ja, ik ben gewoon naar de vierronde gegaan. Dat weer al, ja, nog, ik denk echt van, ik zie wel wat eruit komt. En nou, ik ben dus terug naar de halve finale. En nou ja, waar wit naar de finale. De Miss Maxi, dat gaat dus om een volslanke vrouw, hier zullen we maar zeggen. Is het net gevaarlijk dat je te fanatiek traint, dat ze bijvoorbeeld te licht lust? Ja, inderdaad. Nou, dat valt bij mij altijd bij mij, want ik sport wel heel veel, maar ik hou er wel van eten. Dus meestal bloot het wel wat gelijk, zeg maar. Dus, maar ik maak inderdaad net te vol afvallen en dan maak ik net met mij doen, denk ik. Nou ben ik wel heel benieuwd wat Master Hoyer, want die is aan de hele finale. Maar hoe de catwalk, de badpak gewoon. Nou, dat gelukkig net. Nee, het is inderdaad 3 jaar om, casual, sportief en net. En nou ja, bij de sportieve ronde hebben we een dans instudeerd. Wij ben wel nieuwsgierig. Kun je wel even wat zien, Alex?
Nou, er is nog geen muziek bij. En dan is eigenlijk juster weer, maar ik doe ook Zumba en hip-hop hebben we nou ook hier, dus daar doe ik ook al mee. Dus op zich Ja, liedstykjes zonder muziek. ja, maar... Was het hoor? Nou ja, ik weet nee. Maar daar is voor een jury, maar dat Ja, is gebeuren, maar dus ik kan er nog dit is niet een zien. oefening. Dus dan kies net, ja dan snapt. Heel liedstykje. Ja, dan mag ik eens nadenken. Maar ik eens nadenken wat het ook wel wie. Nou, we jou die even in de tijd. Zet de camera maar even stop. 3, 4. Ik weet het niet meer. Nou, en dat weet je. Step!